De gedachte destijds, die de toenmalige premier Eeman met ons heeft besproken, was dat de Aruba meer met een kenniseconomie zou moeten gaan doen. Zorgen ook dat de kenniswerkers op het eiland konden blijven. Ik denk dat het nog steeds overeind staat. Dat is voor die eilanden heel belangrijk en ook zeker voor Aruba belangrijk. Om die doelen te kunnen blijven halen. En daar heb je partnerships voor nodig van partijen buiten Aruba en bij voorkeur natuurlijk van binnen het Koninkrijk. Die de kennis hebben, de kennisbasis hebben om daarbij te helpen. Ja, ik denk dat het voor een eiland als Aruba van cruciaal belang is om met kennisinstellingen als TNO proberen samen te werken. En dan moet dat altijd een gezamenlijk belang zijn natuurlijk, waarbij en de organisatie waarmee je samenwerkt er iets van kan leren en waarbij het land waar je dat doet er iets van kan leren, zodat je samen optrekt om bepaalde doelen te verwezenlijken. Dit is een schilderij van een Arubaanse woning. Dat zegt u misschien niks, maar de Arubaanse woning die heel lang voordat er een TNO bestond, wisten zij al wat duurzaam is. De oude Arubaanse woningen die werden gebouwd op de wind. Oude Arubaanse woningen werden gebouwd met een hele dikke muur, omdat het warm is op het eiland. Oude Arubaanse woningen hadden een regenbak tegen een wand om ook de wand te verkoelen en tegelijkertijd de water op te vangen voor de irrigatie en voor de kunstindustrie. Dus Jan had een kleine uitdaging gewoon om die duurzame spirit uit de Arubaanse gemeenschap gewoon verder te motiveren en innovatief te maken, zodat Aruba een voorloper kon zijn. Al was het maar voor een korte tijd, de hele wereld keek naar Aruba. Al Gore, Richard Branson. Jan had zelf ruzie met Richard Branson hoor. En Al Gore maakte ook geen indruk op hem. Dat het zinvol is om daar nog eens keer goede gesprekken over te voeren met de organisaties. Om te kijken of je tot iets dergelijks kunt komen.